Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo. En Yusuf Sarana Seipsa Deni Foroisi I Gadri I achtertuin en we spelen de Sobuso Noord go met Zuid, Oost we go met West. We bari wan sweet odi en we karif ko archi Prins Par Yusuf. Sobuso archi man lukumang archi vrouw luku vrouw. Mis don janga bra rut. Ja maar sargambo us don ti de baka fucha den Prins Par Yusuf lek say taki. Maar fosun bigi wat bar alas man odi na trase de diasporas ma we bar de wan odi en we accident hadden sturu de bangi want tori def takti de en na buntori tu otaktide. Ja toch na herstelplan wordt taki toch. Ala de tor otaki. Ja want luku na begin van programma funu. We taki we repareer. Ja. We reparera oso. Sobu so mama saranang. Ja. Je verstaan, de chago. Ja, maar natuurlijk voor zo'n godoro. Ja. Dan ik de man arki wan poku. Ja, de mam archi wan poku want de biji smataki na biji tichi no de moro. Dati. Na takim takanga den. Asade. Na tatu de bisa. Senina boya no anigo, boy senina boya no anigo, kutuluku mi senina boya no anigo, janja moro bedre mi se vigo. Sena boya no anigo, sena boya no anigo, sena boya no anigo, janja moro bedre mi se vigo. Mi senina boya no anigo, boy mi senina boya no anigo, luku no mo mi senina yonga no anigo, mais amor de mi se vive. Mi sena boya no anigo, mi sena boya no anigo, mi sena boya no anigo, canta bola betre mi se vivo. Senina boya no anigo, boy senina guda no anigo, tite no mo mi senini boya no anigo, janja moro betre mi se vive. Mi sena boya no anigo, mi sena boya no anigo, mi sena boya no anigo, janja moro betre mi se vive. Isteleri, não entra sotuleri, dem chip diste, ne wango te sente, namoro bedre mi srefko, wan diste, não trasot lerde, trasot pak yuchi an, aso meshen, abiti nachi no demoro, abiti tichi no demoro, takana de, tade freestyle, ha ha. So, we dat doen hier a poku. Dan denk taki de ala yesi kaka voor Archie en de ijs napo voor loco den tori. Natuurlijk. Sobu so dus dat we doranga oso die we repareren. Dat is. Sobu so, weet de jongens in korte broek elkaar herstelplan. Ja. Zo. Dus je begreep dat je een herstelplan dat hoe de nou, a fase dat hoe de toch? Ja, na fase dat Want de. trasan repareer piusek bij kom. Ja, toch. Herstelatori. Dus we moeten in een diepi. Ik kan lok toe. Ja. Zo. Dus je begreep dat je in een herstelplan, Ja. je hebt ongeveer 185 maatregelen op tekkie. Ja. Na een project moxie. Ja toch? Ja. Alleen voor herstel, ik zei dat je Zeta zet sani. ook bakatok. Ja. Je zet ook toch? Want in begreep dat hij een herstelplan. Ja. IMF teken aan. Ja.
En nou was er een plan. Anos mako schrijven. Nee, helemaal niet. Na seramang. Als ze nou maar schrijven. En dat belangrijk. Mooi zo. En je begrijpt dat je, ik zei dat je IMF checkatoric ba, Ja. dan nu am goeie naar assemblee. Ja. Dus a gralanti kurtoso. En voorlopig Ja. de fractie voor de politieke partij. Ja. De man dat kiezen ba. Golezi. Ja. Dus te de mo behandelen. Dan no man ook ataki. Minobe sabi. En te weinig. De man kies een hele periode voor Ja. locatori, lazy. Ja. Ja. En teken dat in een assemblee. Afrikaanse blaadje kritiek. Natuurlijk. Opbouwend uiteraard. Natuurlijk. Dus dat was dat je oppositie zowel coalitie, alle de man kiesatori. Ja. Dus dat is nog een probleem nog daar. Maar dan, zijn begreep, Ja. San zou voer uit, dan ongeveer, zijn we berekend, 2 tot 3 jaar. Ja toch. Dan moet je checken dat die. Nee, jere ja. Zo asandis mi mustak en komisdombo. Ja. Jere. Tewa oso boroko. Ja. Ja. Oso scatter. Ja. Dan in een weekend met elkaar. Nee toch? Het neemt tijd. Ja. Want dan moet je gaan passen en meten. In gomek begroting. Ja. Oteo bij stong. Oteo bij grind. Oteo bij cementi. Ja. Ala desan oteo go bij udu. Ja. En dan go luku. Peo bij a udu moro bunkopu. Peo kan bij desan moro bunkopu. Sasande. Dus ala desan dati. Het ting van oso kont napo. Dus dat want aki ino fade mambo kara sani. Wan SS sani. Nee, dat zijn euro's. Geen bako voor Nee, winkel. nee, toch? nee. Daarom de mij tak over 2 tot 3 jaar. Ja, Dan als een SCT. dus dat want aki. Maar apropos, dus omdat mi bio tak wan san over a koers. Je verstaan, want je abisma de wakalont no. Dat is maar e wakai vredesma. Tak dan koerso door 100. Ja, ja. Angala desan 35 dat. Wel, moet ik elke keer. Daarom de mij tak hier nou herstelplan. Ja. De moet check alle de toer dat die. Ja. Want om begrijp ook toe, maar daar gaan we. Ja. De telugu 185 sansopsa. De maatregelen naar het project. Dat betekent dat je go jep apoti volk ook toe. Juist. Dus alle de toer dat die in 185. Zo een sociaal vangnet. Alle de toer dat die. Alle de Ja, sanati. want toe subsidie op bouw af. Ja. Sowieso. De moet op bouw af. Ja. En dan garantie, als zetten begroting naar fasie, voor kan zorgen dat een sociaal vangnet de mogelijk, voor je hebt na sasa bayo, aan kromo. Ja, tuurlijk. Want alle de subsidie, vooral naar het parastatale bedrijf. Juist. De man die, IMF leg uit toch, hier no. Ja, voor de man die. Nee, de bedrijf moet gewoon met gezond. Ja, toch, de man. Ze moeten winstgevend Tuurlijk, zijn. Voor want- jullie garantie, no kotimo. Ja. Voor jullie garantie kan een dividend. Zo moet zo winstdeling. Ja. Maar je begrijpt, apotis, maar pa maar bij kan je 25 of 50 geloof ik. Zo maar. Ja. Maar als je maar pa, dan kan je kan gaan sociale zaak of de man een patu. Ja. Pe de man je hebt de manati. Ja, en ook toe, want er is een want de inflatie, Ja. die de man go met een herstelplan. Dan je begrijpt dat inflatie bij morgen, Ja. maar die de man meken, dat na daadwerkelijke inflatie. Ja. Dus aan moro lagi. Ja. En dat plus de man go plegen de belastingschijf toe. Je moet Luku, lek worokomang, isabi toch, dus dan je hoort chimoro money ni broekzaka. Amuzu. Anders is het een probleem. Dus alle de toon dat die regering in Luku en dat de in een herstelplan in 102. Daarom zijn er 185. En heb je zo. Nee. Alle de zijn dat die de man poti, de man Luku en buiten die de man naar Sernamang. Ja. De man die mekan naar Serna regeren meka atori. Mooi zo. Ik raad het toch. Maar meka sani. Dus aan een buitenlander collega op dat Nee. die same doet. Nee, omdat- Want dat is mijn takkie. Nee, maar als Sernamang die meking sap safe, maar sap precies zijn na contre. Ama sap oteng akoto sakaf nana. No Ja. apsani. Dus dat die. Je verstaan. Maar jere ja zo. Ja. Maar ja, wakti man. De door Luca sociaal tori, Ja. corruptie. Dan Ja. de sati. Ja. Van je karen vliegende brigade. Ja, vliegende brigade ook toe de. Dus Ja. alle de toon dat die. Ja. En ze hebben begrepen, president Sekar, de man die bij vliegende brigade,
De man bij abe egitore doen. Ja, dus Ja, toch. dat want trouwen bij de bij twee ages sani. Ja, toch trouwens na prijscontrole, de man Ja. bij check. Zo. Trouwens bij check den tratori, dat de man tak nee. Als een broeia tjus zo, Ja. wat jij denkt samen. Wo mi de ka Ja. wan, dus dat wo die den tachi. Dotjes anu anga finga. Ja, ja. Dus, Eh. dus 11 mei, dinsdag. Ja. President nodigt de man uit. Ja. Dat je kom, dan was situatori moro nice. Juist. Dat asang moest maar uroko. En dat was situatie dat zijn ne uroko. Dus dat want ik aan nefi. Kot na la tu sei. Ja toch. Ja toch. Want de mau luku financiële afwijkingen. En de man die doet work aan Ja, money. ja. Die financiële afwijking. En psycholoog, nee, je hebt dat niet. Nee. Dat na met de wet in de hand je doet. Ja. Dus je begrijpt dat je een belastingdirecteur die inasan ook doen. Is een belastingdirecteur toch? Ja. Want is dat corruptiedienatori. Nee, is maar- dat die? Maar apropos, in een vergeet wansani. Taki openbaar ministerie. Ja. Er wordt een samenwerking overeenkomst Ja. naar belastingen. Dus dat want taki tem suku ja, dan saptak belasting abeng. Ja. Dus, Je verstaat ja. dus. No way out. Nee, dus de man is hier ook is een opdracht voor check aan corruptie, Ja. prijsopdrijving, financiële en economische de sansang fromutunso. Ja. Is dat weer toch? Afwijkingen, is dat bepaalde maar een financieel gedeelte toch? Nee, Is dat weer toch? nee, zomaar op een fobie. Dus isab de bekar man teke sang. Ja no? Teke sang. Dus dat want ik aan om shi. Ama teke ik ba. Ja. Ja, zomaar toch. Dus dat met je toch. Maar de soort man die zien een carib psycholoog die denkt. Met de wet in de hand. Natuurlijk. Ja. En daarom in de brigade die zie, Saraman Poti, de man zat die na brigade schreef. Ja. De man pot de man voor financiën en planning, de man poti justitie, de man poti na en politie, de man Ja. die na sani. Ja. De man voor de SSBB. Is dat de man die... De boesis code. Ja, de man poti niet ook toe. Ja. Is dat weer? Alle de man die ook ondernemingen, de man zei, doe dit Ja. Alle de paradina sani. Dus dat want tak. If me verstaan bon. Ja. Na sa ba yokromo. Dat want tak na ala ede a Ja. president cha kompota wang. Ja. En dat de man taki die takanga mi takangai. Dat we verstaan serefi. Dat sa pewego. Ja. Dus asana no een inrichtingsverkeer. Dat die. Dus alle de toer dat die de moet check, ook een handel de moet check, de transactie, is dat illegale transactie, Ja, want- de massa essentie, brokanga sesi, is dat Ja, zo, en het is wat interessant de mij check toe. Dus die exporteert toch, want Ja. de president ben mega dat bekend. Ja. Dat die exporteert dat in Boroko, in Boroko money naar centrale bank. Alla de toer dat hij pleit. Ja, toch? Dus hij nog Ja. kan koppelen jump of voet. Nee. En de man tak hier no, wafduatori, omdat hier no, je begrijpt dat je, is dat, even abab organisatie. Ja, Wees, sabi, wat was er nou, toch? juist. De mij tja sopikong, Ja. toch? Promotori. Ah, tabaka, Tabaka. smokkel. Juist, dus dan Ja. je begrijpt dat je akondre, sernang, en una sernama. Nee, verdien naar belastingen toch? Une van niks. Nee toch? Dus je kan liep go zo door, want allemaal is sernang. One mix sernang go vooruit. Juist. En if je niet bij belasting, dan va akondre ook go vooruit. Want a belastingsensie, Af mek passie. dat die, Luku baba minister ja toch? ja. Daarom vindt money mek passie. Haal terreinen op, zet waterwegen. Ja, Dus de bermen. de bermen. Ja. Isap if je betekent, want ik zei dat op sterkte dat mijn tijd met pay belasting. Nee. Dus naar rechts samen abito. Ja. Maar trasifa recht na. Afin dat hij pay belasting, dan meka passie boenjeng. Dat die. Juist. Ze zijn mij bij belasting. Ja. Maar if je onduidelijk bepaalde tori, Ja. dan bijna ik had dat meneer pai eigenlijk je voera kondre. Je fufu anakonde. Voera kondre. Akondre je furu. En je zorgt dat wansane gebeuren aan mijn broekzak. Ja toch? Ja, toch. Tuurlijk. Ja, Dus nou. alleen toch dat die regering luku en dan zomaar niet maar luku. Ik begrijp dat bijna een jaar de man dekba na Ja. makti. Ja. Dus de mij kies alle organisatie, mij check. De man tak, hey, dit gaan we doen, dit doen, Ja. kom ik aan draai snel. Voor een poor alleen de problemen naar De passie. negotie. Juist, want
Unu wani, sernama, if actie wan sernama no a strati, Ja. dat hier no fa ai go. Eerst sa samo tegi de prijs. De prijs. Maar if in je pay belasting, in je pay niks, Ja. dat je begrijpt dat je van een regering offensie voor make den aan het drop. Want je moest je paar maanden importeren. Dus dat want dat. Je moest go make moeite. Ja. If na wiri sa brei, Ja. de go actie, wan vergunning aan, fika paya belasting want je verdient. Ja, dat. Dus want in de bigi kondere, alles aan ze doef ka money, in pay In belasting. bij belasting, ja. In bij belasting. Ja toch? Ja. Dat Want zo. zo moest je nega pareja. No. No man. Dus je begrijpt dat in Sernang, ja, boeverman zijn bij belasting, dat moet sabi. Ja. Maar in de situatie die ze akondre eigenlijk bij Fromu, dus aan bij Fromu, nou je probeert je dan kom recht. Dus in feite, de instituut die bij de uitgehold, Dat die. nanga de san dat die de regering is zet de san baka kon op poten, Ja. voor zorgen dat die aide e luku yo, Ja. sa je doe. Lek van you e luku a regering, sa je doe. Maar moro bijitore zet man. Ja, maar atau dat die, maar voor zo'n naar bigitor, want bisa wat zei dat Oh, mooi zo. Maar je begrijpt dat je in een situatie die zie, weet ik over afvliegende brigade. Ja. Ja, maar groep zou check, maar jullie Sernamang, Ja, schreef je le kan borgo van kodere. moest er ook mee ook toe. Ja, bij plicht toch. Ja, toch. Want de man lanceer een unit toch. Ja. Pe ik kan app anga de Juist. san dat die Juist. dus tegen misa mooi of alloy dat alloy overdrijven sani dat ja wan principe Ja. kan die a klacht door Juist. bewijs. Juist, dus onschreef ik Sernamang, de in afvliegende brigade ook toe. Die zijn Juist. installeren. We zullen nog installeren, maar Maar dit toe. idee We ook toe, horen nee. erbij. Want Om you- je beschermen Ja, want jullie was Sernamang. Juist. En dat kon er ook draaien. Allemaal horen mee, dat kon er ook draaien maar snel. Je begrijpt dat allemaal wanneer je allemaal doen, wanneer alles allemaal go snel. Maar je schrijft je pi, dat je maar snel. Ja toch. Zo. Maar die motor zei bewoon dat. Want me yere wan sani. Dat biji plannen zeti de sobu so boxitori, energietori. Ja, ja. Fa waka nga to wan me yere bakhuis. A energie-instituut sani. Fa waka. Want die Want wan man be da pe chubi checker. ja, dus is sabi, takprijs was aan de. Toch? Ja. Die bouwen onderhandelingscommissie, Ja. bauxiet, industrie, Ja. toenertijd. Ja. En dan die we leiden bij de Dilip Sarju. Chubi checker. Oké, Dilip Sarju bij de autoritatie, want allemaal sabi. Ja. Allemaal bij doen. Dan de man lukatori, de man dat nee, de regering die zegt nee, we poeren man, Ja. nou installeren we tra. Maar wacht eens, stop even. Oké. Want isap tak a commissie dati. Be mek so goro fu spotu. Anga ma masranang. Ja. Dat ube kon da lassie. Ja. Isap tak Ja. op een gegeven moment dat vorige regering bem gwa Oppenheimer Ja. go lenwa mon SSI no sa dano be kawa. Ja, 125 miljoen. Juist. Je verstaat. Ja, ja. Dus ala de paiement dat is don dat hè. Ja. Des dek tong. De regering die stak hier nou pura man, dat we maken op een stootgroep. Ja. Onder leiding van Biseser. Ja. Toch? Kar kom. Op een man, met een man checkatori. Maar in een stootgroep, natuurlijk, ja, man na brade toe, Ja. maar die sap de tori. Sabi man fa sani. En nasernamang. Dat belangrijk. Ama ati, nasernang. Sernang. Ik raad het ook. Ja. Ama ati, en dan doisri of zo, ama nasernamang. Sernang Maar man. die sernang, als hij go boom, Ja. dan man serve fi shuti, en dan man de chiefing, Och niet later. ook niet later. Anga ook den toe. grampching. Juist. Juist. Dus ik me lees den ding, sa dinatori, maar zeg gambo, dan me zie je, me zie a Georgia dini. Ja. Firena Georgia. Ja, Dat die maakt de- energie man toch. Ja. Ja. Je ziet Nederland dini, Mooi zo. Griffith dina man, Noordwijk dina man, Mooi zo. Ramkila one deed ook toe. Is dat weet toch? Dus dat was alle konderen. Ja toch, alla de man dini, pata din dini. Is Dus dat dat je nog maar jere dadelijk. Nee. Want dadelijk de jarusuma o John Popo bakay tek microfoon. Dus is dat die? Of en die zien nga dati. Je verstaan. Ja. Mek de kijk af. Met tegi. Ja. Dus je begrijpt dat je te a Boxisan City, Ja. dan, wat doe je takatori? Dat bakhuis, Bakhuis. bij de ik kan roken dat bij dit toch? Ja, want eigenlijk een bakhuisproject.
Ja. na een boerenproject die Vanaf kon NDP, via, nee. Ja, NPS ting. NPS Ja, ting. NPS ting, ja. Je sabi toch Frank Asset, de bidje man dat hij. Ai. De planoloog, je verstand de man bezetting. Dat je bepaalde man kon dat de man scatteren toch. Ja, Je sabi toch. Misa Batori. Maar een partij de liever toen ze takuru kritiek. En een partij dat bij dat bidje boosdoener. Ja, hè? Ja toch. Ja, no? Ja toch. Dan ben je naar de keren toe. Ja toch. Maar dan zou hij doen. De man bij abi isabi natuurlijke hulpbronnen bij vadonder de man Oh, dat die. maar de mannen doen niks. Noti. Not. De man borko krofaya busi. Dat die. Suriname timber. Ja. Isabi toch. A spoorweg die bo mek Guani Keri en Ja, zo. ja. Zet Apura nieuwe stad. Allemaal de man scatter toch. Oké. Machine lassie. Maar Samé begreep, een president Ja. leg als stuurgroep ook te uit dat jaren, wou check de Tory, Ja. omdat we moesten onderhandelen in een Suralco. Hoe nog banger maite. Nee. Want we lossen niet. Een chubi chakarati heel wat dingen achtergelaten. Ja toch, we lossen niet. En de man dat is dan dat zie. Ja. De mij klagen toch. Ja. Want je ziet tegen dat pe. Bij kraterde. Biji Bijolo. karata. Bijolo. Ai, dat is om tapen. Ja. Mi, Ja. mangayu. Ja. Swampu dat de oor vergif. Ja toch. Alla de Dus sandati. ala de toen dat de man go check, de man go takken Suralco tak jere, dat na opdracht. Ala de torisi, wo tak baka want chubi checken lek zei kare. Ja. No beset next to de torati. In principe in payu ete. Ja Ja. toch? Want de samus doet ook. Ja, want chubi checker na gifu sang. Ja toch, dus ala de sanati, de man tak jere no, go checka torati. En je begrijpt dat je van hoeveel olie ook toe. Ja. Isabi olifeni. Ja. Energie alles aan zit kom. Ja. Dan een bakhuis gewerkt daarbij. Je kan beginnen aan een bauxietindustrie bakken. Uiteraard. Je begrijpt toch? Ja. Dus alle de sanati, president legt uit dat je daarmee pot den deskundige daarbij. Mooi zo. Ugo tjagatori en go tak namens Ernang, go tak namens Oesrevi. Nee, want dan dat website ook. Im gotak namens Sernang. Je sabi toch? Ja. Namens regering voor Sernang. Ja. Dus no man nego suku ja no gifu sang. Nee, in hem go zoeken meki saka rinkel. Nee, Sernang. anders vliegende brigade de Letei Baka. Dat ook toe. Eluku segwe ni Dus broekzaka. alle de dat deed niet Mooi toch? zo. Dus je begrijpt dat je Asanisi, de regering legt uit dat je dit moet gedaan worden. Ja. En zo snel mogelijk, want hoe zei ze, want afvallen voor Sernang Ja. is dan een wachtie. Ja. En Lukusa regering doen. En daarom mek je a president betaki nou een twee sporen beleid Oké. okay. Dus awanse IMF, Ja. dan gaat er is a regering seref kan zitten. Je verstand toch? Dus want dat al langer, Ja. de bijisma wansane taki, alla libai stroom ga se. Ja. Je begrijpt Je toch? begrijpt, ja. Dus dat de mij kom niet de sheriffie. Je sabi toch dan a overlappingen de, je sabi en dan ukashi pewego. Ja. Dus dan nou de morin dungrubusi. Nee, helemaal niet. Maar wansani, julek forku, Ja. nana sasa bayo koromo. Na all hands on deck. Dat want ik wist ja 80 jaar. If je sab wansani if leer wan jong wan, ik kan leren van kan doen. Ja. Je sabi toch? Want ulai mogelijkheden in Saranang. Dat de. Mogelijkheden lai. Dat lijkt gevaarlijk. Want je begrijpt dat we een vruchtbaar grond. Dat we Ja. wabi udu. Je sabi toch, ja man de do handicraft, alla de soort sandati. Dus de sandati, go luku, zeker leren voor een beetje man fi kan doen, kan wan fi sensief. Liever je bijdrage naar economie van konderen. Nogot napa tapuku e bari, e skander sani, e bar san gisma. Ano absen na lasje, lastera. Tuurlijk. Helaas. Isabi toch? Ja. If it na po update op een uku, braro takangami. Ja. It na po update op een uku, ome wini yabi. In een niks heb je niet. Ja, eigenlijk, je bijdrage die Sernang naar Noti. Want ino Na paibe, noti. want ino worko. Nee, toch? Dat wang. En in duwan san, alla san fina illegaal. Ja. Dus temitak illegaal, verstami boom, dat want dat je belasten no sabiu. Nee. Dat illegaal toch? Ja. En dan maar mooi want wat hoor. Maar if je niet doet niks, dan was het sanga you. Ja. Wat allemaal kan zieken toch? Ja. De gua sociale zaken. Ja.
go actie steun voor de man, logistiek. Ja. Eigenlijk je profiteert voor Atraman. Dus Want Atraman die bijdrage in de belasting. Ja. Maar jouw man kan het zoveel 20. Ja. Je doet niks zetten. Not in het Not in het doen. In het doen not if je hebt je zelf hier bedoel. Dus dat is. Dat me wel Dus, verstaan. like jong wang vooral, weet dat kan hè. Ja. Jong wang, ook def doe altijd. Altijd was aan Altijd ons aan de, met tegi masragambo. Tem pewetan serefie soms je zoekt een chima, een recommand, dat je er nog je me. Ja. In even maar. Nee. Maar je dat ook. Ama het nap tapa ook. Ja. Want mi sabi taki wie si gas koro. De no kan pretendere serefi taki mi gado mina ingenieur dam no man fen wan ingenieur roko. Mi Ja. sabi to. Maar want tarasan def do to. Altijd. Altijd was aan dit doen. Altijd. Want me psa te me ga oso. Dan me mit wan ingenieur. Wan gepensioneerde ingenieur. Ja. Maar serefi schoffel en parasi. Ja. Amai prano wan chisani. Ja. Amai do wan sani. Te me psa amai barji masara gambo me volki. Je verstaan. Ja. Dus economisch amai meke seref weerbaar. Want amai sapta ka san negocio bon ina konder nu de bezig na herstel. Ja. Ja, herstel, reparatie. Voor pota oso moro betere. Je verstaan. Ja, ja. Dus iedereen moet wat doen. Ja. Maar jesa kele kom. Akele wenkunu. Akele wenkunu ba. Zo, we jere nana sasa ba yokoromo, kijk luku jere luister. Sa anyunsuf sarana sepsa, etaki grantani dati wanta archi, de prespartori. Maar lek fou taki, im go do sani san isabif do. Dus so fu misi san misabi, tak temgwa oso, da me go trus mani na grong, me go make myself economisch weerbaar. En dan met nape kwa jaja sarana mang. Temit napa mi mofo doro na mi eneret. Dan kan tak ai, once me epsa dan kan barden tak kote kwa bosta ya wiri. I verstaan. Ja, ja. Of buurvrouw actie met buurman, ino kan kot wa bosta ya weer sergi me. Ja, ja. Dat heb ik me weerbaar gemaakt. Natuurlijk. Dan kan bij Magi Blok, want Magi Blok negra grong. Dat is. Je verstaan. Dus met tako grantanje. Ja, maar daar gaan we volgens mij taboe. Maar tanta king. Ira peste no je zie, siki de, allemaal griep, trama COVID. Maar zorg je schreef nyang voor groente, vrucht toe, drink voor water. Dat je hoort schreef, dat je tango zo'n toe. Want siki de, en if je go zo'n toe, ik kan je schreef voor nog kon siki. Weet je, odi en te wantralisme. We taki grantanje, te wantralesi do deneng.